Je poeseranzo. Poeseranzo er ook bij. Hé, poeseranzootje. Zij stekken eens even wat, jong. Dit is dus poesranzo. Als de poes net zo goed kent, dan is het een terughoudende poes. Ja, ze noemen de poes net bang voor mij. Maar toen ik hier als eerste al dit kwam, dan maak ik al dit hele onvolwassen bewegingen en dan... Ja, daar werd de poes altijd een beetje bang van. Maar nou, ik ken wel wat beter. En dan heb ik wat een beter contact. Maar hij is poes. Nee? Poesie? Maar we hebben wat verschillende namen voor deze poes. Door de laatste hier noemen we de poes. Poesranzo. Ik weet niet precies dat het bij komt, maar dat had Susanne bedacht. Oh, nou, de poes is leven op zichzelf. Dat hebben we nu op kantoor in Ljout. Ga ik samen met Bart Volbedaar, mijn compagnon, een bedrijf. Hartog Kruller, een reclamebureau. Ik ga kijken een beetje mijn naam naar het kantoor daar. Om even een beetje te laten van waar ik dan met dagelijks mee bezig ben. Maar wat ben je toe op het stuit doen doen? Een website. Want ja, ik wou net eens zeggen dat het code is. Ik ben meer bezig met een concept. Ja, nee, ik moet even dingen doen. Dus ik ga nog even een slag. Ja, ik ga een slag, ja. Ik heb zelf ook wel beter een slag in. Ja, een slag. Af en toe komen er ook wel eens wat privé dingen bij het zakelijke voor. Dat ik het liefste eist net, ja, want dat ben ik dan het liefste thuis aan het regelen. Maar ja, als er energie gaat of zo, dan mag je het vaak goed duizend. Want ik kreeg dus een brief in Watten dat ik nog wel de energie regelen had. Dat zei Leander, want dan is de boel weer aansluiten. Cent per gesprek, plus uw gebruikelijke belkosten. Welkom bij Eneco. Zakelijk hoe snel de Dit betaling. gesprek wordt opgenomen en kan worden gebruikt voor trainingsdoeleinden. Welkom bij Hartog Krullen. Dit gesprek kan op worden genomen in verband met vlogpraktijken. Er is nu een wachttijd. Tijd bedraagt ongeveer 2 minuten. Oh, 2 minuten, dat kan ik wel handelen. Een ogenblik geduld alstublieft. U wordt zo spoedig mogelijk geholpen. Hey. Goedemorgen, Eneco spreek. Waarmee kan ik u van dienst zijn? Dan even een andere vraag. Bij die 4-jarige contracten bieden we normaal gesproken ook een toon aan. Maar volgens mij heeft u die op de oude adres niet hangen. Nee, klopt, maar die hoef ik ook niet hoor. Die heb ik al een keer gehad. Maar als eerste, volgens mij betaal je maandelijks sowieso extra voor als je een toon hebt. Je hebt €3,50 om hem op afstand te kunnen besturen, dat klopt. Inderdaad, dus dat is 3,50. En regel Ja, en 4, dat was dan. Ik zat een keer thuis en toen had mijn vriendin die app ook en die zette in één keer de kachel op 30 graden voor de grap. Nou, dat vond ik echt. Vond een beetje flauw. Ja. Ja, Ja, dus, dat ja. Ja. ja, Ja, dus, dat ja. nee, maar dat is niet nodig hoor. Helemaal goed, wat u wilt. Uitstekend, dan is bij deze de aanmelding voor het nieuwe adres geregeld per van. Kan ik dan verder iets voor u betekenen? Nou nee, ik denk het niet. Nee? Vraag Nee. maar raak, hè? Ja, nee. Ik heb verder geen vragen op dit moment. Nee, helemaal goed. Liekos bij oren bedrijven nunsverwerk bij Hartog Krullen. Dat doen we vaak met dit prachtige tafeltje hier. Dat is een wat lekkere ballen. Speldballen, Jurgen avocado helaas. Dat is een lekker stukje ballen, maar zet je moet zorgen natuurlijk leverpastei. Doe, dit kind er niet. Nee, dat is van. Nou, leuk dat je me jongen naar deze vlog. Vond je het leuk? Abonneer je dan. Vind het leuk? Mijn tong omheen. En zie je de volgende keer doen we weer. Hé? Wat verdomme, dat is niet.